Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Juan Laurens, president van vakbond Straf, zegt vandaag in de Extra dat de beslissing van de overheid om zonder overeenkomst met de vakbonden bezuinigingen door te voeren op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren niet goed is gevallen bij de bonden. Die beslissing zal ongetwijfeld tot maatschappelijke onrust leiden, aldus Laurens. Gisteren was de laatste dag voor de regering van Curaçao om de bezuinigingen door te kunnen voeren, om daarvoor in ruil het laatste deel van de tweede coronalening van Nederland te krijgen. De overheid heeft bepaald dat de bezuinigingen doorgaat, maar had geen akkoord met de vakbonden. Die gaan vandaag vergaderen over eventuele maatregelen die ze nu willen nemen. De kustwacht heeft gisteren een lokale vissersboot met drugs en wapens onderschept. De kustwacht zag dat de boot woensdagochtend vroeg een korte ontmoeting had met een boot uit Venezuela op open zee. Toen het daarna terugvaarde naar Curaçao werd het aangehouden. Aan boord werden 4 mensen aangetroffen, 2 Curaçaoënaars, een Venezolaan en een Colombiaan. Op de boot werden 11 pakketten met cocaïne en marihuana aangetroffen. Ook zijn er verschillende vuurwapens in beslag genomen. Minister van Justitie Quincy Kirigori betreurt de verwarring die is ontstaan rond het criminaliteitsfonds nadat staatssecretaris Knop zich erover heeft uitgelaten. Volgens hem is er 1 punt duidelijk en dat is dat het criminaliteitsfonds op Curaçao goed functioneert en dat verder Nederland zich er niet mee hoeft te bemoeien, aldus de minister. Curaçao werd gisteravond bekendgemaakt dat er een nieuwe coronabesmetting is geregistreerd. Het gaat om een medewerker van de Amerikaanse Volkbasis die in verplichte quarantaine zit. Met de nieuwe besmetting is het totaal aantal besmettingen sinds het ontstaan van de crisis op Curaçao op 26 gekomen. 24 mensen zijn hersteld, 1 persoon heeft nog een actieve besmetting en zoals bekend is 1 eerder overleden. Minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren geen antwoord gekregen van de Clash-groep. De Curaçaose regering wil duidelijkheid krijgen over intenties van Clash met de raffinaderij, maar daar is gisteren niet op gereageerd. Ruggenaat wilde gisteren niet ingaan op de vraag wat dit betekent voor de relatie met het bedrijf. Zoals bekend vergaderen Clash en Curaçao al maanden over de overname van de raffinaderij, maar er is nog geen akkoord en er is onzekerheid over de huidige ambities van Clash met de raffinaderij. De vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Aruba en Sint Maarten, Erwin Arkenbout, benadrukt in een interview met de Extra dat Nederland graag de eilanden helpt. Er is een heel hervormingspakket opgesteld en veel geld is er beschikbaar. We kunnen niet wachten om met de eilanden aan de slag te gaan, aldus Arkenbout. Vorige week was er enige irritatie tussen de verschillende eilanden, maar volgens Arkenbout moeten we daar niet te lang bij stil blijven staan. Nederland kan soms ook drammerig overkomen, maar we willen graag helpen, aldus Arkenbout. De Extra meldt vandaag dat er opvallend veel interesse uit Curaçao is voor een opleiding op de politieschool op Bonaire. Er is plaats voor 20 personen en er hebben meer dan 500 zich aangemeld, waarvan bijna 300 uit Curaçao. De krant meldt ook dat de arbeidsvoorwaarden op Bonaire beter zijn dan op Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.